Bouke schuwt de strijd niet. Ze zegt wat ze denkt. En zij heeft de nieuwe heer van Skielge, of degene die de nieuwe heer van Skielge gaat worden, die heeft zij bedreigd met een zwaard. Heer! En hij gaat behoorlijk ver. Hij zegt dat Bouke van het eiland moet verdwijnen, verbannen wordt, voor altijd. Cornelis van Bergen wordt de nieuwe heer van Skielge. 6 voet, 6 voet. Hier kan maar nooit het zwartvjuchtje leert. Bouke heeft zelfs grenzen hoe die het net kennen. Heer Fappe, ik ken haar neer met Tjinje, maar ik bloei hem trouw. Jo vielen wel hoe wat het is, om Elsen die een kwiet te rijden. Is dit de vlok van uw huid? Het verhaal van Bouke is dat het hier van een plak, van deel het plak van het. Dat is de Middelzee en wie een Boetendieks kasteel. En Bouke die had hier een wat winnen toen ze trouwt met Doeken. En Bouke dat is echt een vrouw uit een stik en die heeft er morgen heen naar het mat. En is het totaal net met Doeken hier dat hij Albrecht van Saxen binnen. En daar komt een discussie over. En Doekje het op een gegeven moment voort, vredesmissie. Die man leefde in diplomatie. Die wist dat het kasteel onvallen worden zou. En hij pikt uit. En dan is Bouke er. Die stuurt zijn broer direct naar achterom. Van, daar is direct naar de baas, ik neem de leerling. En dat maakt het heel magisch. Het begint als Bouke nog jong is op Skielge. Dan is het vooral een spring in het veld en een heel plezierig, leuk famke. Eigenlijk, impulsief en die wordt een beetje voor het eerst wat verliefd. Ja. En dan in het tweede bedrijf, zeg maar, als ze in Belsum komt, dan verhoort het wel. Ze is natuurlijk een x-aantal jaren ouder, ik wijzer. Het wordt meer ze is wat daadkrachtiger. En uiteindelijk wordt het dan de echte Friese vrijheidsstrijdster. Want ze gaat de strijd aan. Haar man laat haar in de steek. En dus moet zij van het longen opkomen, van Fries longen. En dat doet ze vol overgave, zeg maar. Ze binnen vlot. Dit is door winning vieren. Ik ken je moedige vrouw. En mijn leven moet nemen is zwier. Strijd is het. Maar Bouke, is het wonder. Lid bij sliep in de jermensilk. Dat heb ik nou wel voor het zinnen dags. Daar hebben we het niet om te doen. Mij voor om te verzinnen. Hier is het acht. Dit is een serieuze zaak, Silk. Net zo. Wij kwamen via de vrouwenlijn, ik nog zien dat ze familie is van Grutte Pier. En toen voelde er wel een kwartje. Want Grutte Pier is ook een woesteling en een van Rucht. En dat heeft Bouke Kellendal in haar. En dat komt er ook helemaal uit. Het is een legendarisch verhaal kan het wel eens worden. En ik denk dat het nog wel een stukje krijgt richting de historie. Maar we hebben horen een vrouw die toch bij de grote vrouwen in het Friesland. Het is echt een spektakel. Het decor hier, de locatie, met wetter, bootjes of figuranten, hindes die het. Dus het is echt wat om te zien. En daarna is het een prachtig verhaal. En mooie spelers. En er wordt iets zongen, dus er is gewoon heel soort wat erbij komt. Dus het is echt een beleving.